In de vorige video zijn we aangekomen in het hoge, koude noorden. Waar wij kijken wat we hier allemaal te beleven is. We hebben een aantal questjes gekregen. We zien het, hè? De Shaman's Path. Waterlogged. Er was een dorp, was ondergelopen met water. A secret shed. Maar ja, dat is weer 1600 meter lopen. Laten we eerst doen gewoon wat in de buurt is. De Shaman's Path. Dus in de buurt. Gaan we die eerst doen. Find Naltuk. Oh, sorry, Banuk village. We gaan op zoek naar een Naltuk. En we zijn dus hier in het hoge noorden, waar dus ook beesten zijn. Hadden we al gezien bij het binnenkomen, die we niet eerder gezien hadden. Gewoon heel andersoortige dieren. Of monsters eigenlijk. Machines eigenlijk. Het is ook koud. Je ziet dat er sneeuw valt op mijn pak. Mijn kledij. Campfire discovered. Er is ook een giraf, zie ik op de minimap. Karja Outlet, dat is wel gek, hè? Wat moeten die hier? May the sun grant you a portion of its wisdom, young huntress. Wat moeten Karja mensen hier? Wat is dat? De giraf. Bergen said Array's apprentice went north of the river. Hopefully not too far. Even kijken, is de giraf in de buurt genoeg om hem te pakken? Ja, kan wel. Kan wel. Pak je de giraf wel even mee. What did it take to knock one of those encased in ice? Fell a long time ago. Hij is omgevallen ook. The scavengers have just gotten started. Glindhawks. Dit is een omgevallen talnek. Glindhawks zijn niet mijn vrienden. Dat heb ik jullie al eerder verteld. That's the last of the scavengers. Should scan the tallneck. See how deep the damage goes. Scan de talnek voor damage. Looks like the scavengers ripped out 3 major parts. If I could bring them back, maybe I could even activate it. Get it once inside its head. Dat lijkt me wel wenselijk. Find talnek part array. Ja, die zet ik wel even aan dan. En dan gaan we eerst voor de talnek. Kijk, het is ook allemaal redelijk in de buurt. 68 meter, dat is allemaal niet zo spannend. En alles wat we in de buurt kunnen vinden. We daarmee zo'n talnek kunnen helpen. Of helpen. Kunnen recreëren. Zou hier moeten zijn hoor, het is hierboven. Gaan we toch lekker naar boven, jongen. I know where I am. Oh, die glindhawks, jongen, wat een kutbeest. Ik schiet altijd mis op die vogels, hè? Dat is ongelooflijk. Oh, hij is gecrashed. Processed metal block. Maar die
vogel heeft dat ding gedropt. Is dat het? Nee. Oh, hierboven ligt... Tallneck actuated. Ja. Parts all in one piece. Alright. Nou, dan gaan we het volgende Tallneck paardje vinden. Ik zie hier ook nog een campfire. Je moet toch die kant op. Laat ik ook weer wat pijltjes bij maken. Kijk, dan gaan we even die Tallneck fixen. Ik ga niet in het ijswater lopen, dat lijkt me niet wenselijk. Stuur mij hier naar beneden. Prima. Dus een bijzondere klim. Dus een beetje een rustig muziekje krijgen we erbij. Terwijl het hier wel klinkt alsof het er hard aan toe gaat. Ik had het hele beest niet gezien. Ik kan niet eens doorsrollen, zo zit in hem. Jezus. Ja, hallo, ik wil graag bewegen, wacht even. Nou, uiteindelijk mag ik bewegen. Tallneck stabilizer. Nog 1 Tallneck paard te gaan. Dat zal bij die beestjes hebben zitten van raar beest. De Monarch Scrappers. Oh, schiet mis. Zo. Allemaal aangepakt. Paarse item zal de Tallneck paard zijn. Ja. Heart seems intact. Tallnecks are built tough. Nou, dan hebben we alles gevonden. Dan kunnen we nu die Tallneck in elkaar gaan zetten. Dat is wel wenselijk. Ik zie hier een soort van torentje op de minimap. Maar wat het is, dat weet ik niet. Is dat deze vlag? Nee. No space. Weer terug naar het klimgedeelte, hier zo. Dan gaan we die Tallneck even in elkaar zetten. Well, that fits. Sure hope it works. Het lijkt me wel fijn als het werkt. Als die werkt hebben we niet zoveel aan. Hè? Well, it's in better shape than it was. Okay, I'm right. Just need to get the power flowing through it again. And if I'm wrong, at least no one's watching. Nou, kijken of het werkt. Oh, hold, sorry. That should wake you up. Easy. We hebben de Tallneck weer tot leven gewekt. Right, it's never easy. Spring ze naar beneden. Spring dan op die Tallneck. Ja. Yo. Can't even make a dent in that thing. Oh, daar ben ik natuurlijk
net te laat om hier vandaan op hem te springen. This should be a good spot for jumping onto the tall neck. Ja, dat dacht ik al. Spring je nog de dood in ook? Yo, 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 yo. No good. It's not gonna even notice me attacking it. Dan hebben ze dit quest dus zo gemaakt dat je die jump net niet kan halen. Ja, dat had ik misschien net wel kunnen halen nu. Kan dat nou? Ja, god, van waar moet ik nou daar naartoe? Pak er zo'n route op die ik niet gebruik. This is where it is. Oh, dan ben ik hier weer te laat. Ah! Zo niet te geloven, zo niet te geloven. I should be able to jump onto the tall neck from here. Ja, dat is leuk, ik ben te laat. En ik heb geen takken meer om nieuwe bomen te maken. Ik moet ook even wat wood gatheren. Loopt jullie weer terug, die talnek? Got it. Hij houdt er een bijzondere looproute op na. Oh, ik heb die nu 2 keer gemist om op zijn rug te springen. Hij gaat daarheen, hij gaat daarheen. Kom op, Eloy. Ren hem eruit. Als je weer te laat bent, hè. This should be a good spot for jumping onto the tall neck. Nou, ik ben niet te laat. Made it. Now to climb up to its head. Talnek gerevived. En nu gaan we hem ook nog eventjes in beslag nemen. Kost echt onnodig veel moeite. Oh, is gelukt. There we go. Oh, er ligt hier een dooi. We won't be protecting it. This tall neck is probably holy to them. Goeie landing. Nou, en Naltoek is toevallig hier in de buurt, dus dat komt mooi uit. Naltoek. Meter. Hij is letterlijk op deze berg. In zoverre ben ik dan niet heel veel. Looking out of that tower. Wat is dat voor ding? Our signal. Naltuk? Who are you? How did you find me? Bergrand told me you'd be out here. He's persistent. I've told that Oseram 1,000 times. I don't need to buy anything. And I'm not selling. I just need to find Araya. Well, you won't. She's gone where only shamans can tread. Okay. She seeks guidance from the voice in the blue light. That is her task. And the task she gave me is to observe the daemon's work. To stop it spreading, if I can. Daar kunnen wij hem wel bij helpen, denk ik. What can I do about these towers? In only a few weeks, they've sprouted throughout the cut. The daemon's energy pulses from them. Rallies the machines, even repairs them. Aratak said this daemon was frenzying machines. Look there. Those with the purple markings. They belong to the daemon. They're stronger, more dangerous. I've seen something like this before. A corruption. But it wasn't from your daemon. You have. Then you know more than I do.
These towers, were they part of your corruption? No. Those are new to me too. Like I said, they empower the Damon's machines. They must be stopped. Ja, dan gaan we dat doen, toch? Will you tell me where Aurea went? You ask a lot of questions. Only when I'm not getting the answers I need. There's but one voice Aurea wants to hear right now, and it isn't yours. I'm sorry. Alright, you want to stop the spread of the Damon's work? I know how to get started. With my bow and spear. Outlander, wait. Won't you tell me your name? Aloy. Good. If you fall to the Damon's machines, at least Dat gaan wij niet doen, joh. Wij gaan... De enige val die wij maken is van de berg af. We hebben net But I gezien. won't fall. Nee, we gaan niet dood door zo'n machine. Kom You're nou. gonna tell me where she is. Talk to Naltuk. Destroy or override the tower. Ik denk inderdaad, als ik hem override... Nee, dan kun je misschien zelf nog wel wat aan. Of niet? They're scanning for me. I can kill the machines. But what about the tower? Destroy it. Als ik de tower override, krijg ik hem misschien aan mijn kant. Kijk, nu wordt hij flauw. Kill the machines is alsnog wel een objective. Doen we dat maar. So the tower helps nearby machines. But it can be overridden. Good to know. Good to know. It can be overridden. No way I'll be able to take a machine that big down. Ja, Naltuk. You are quite the warrior. Dankjewel. Seems I can take care of the machines and towers. The Damon's next. You claimed its power for yourself somehow. Perhaps Aurea should meet you after all. Ja, What kijk. she truly seeks is hope. After what I just saw, you could show her that. Dankjewel. She's in retreat beyond those mountains, the ice rasps. You'll have to walk the shaman's path to get there. Is goed, joh. You'll know you've reached the end when you come to a shrine. A great machine covered in blue gleam. Shamans who complete the path take a piece of it as reward. If you make it that far. You should too. You'll have earned it. Dankjewel. Wat is Blue Gleam? You said something about blue gleam at the end of the shaman's path? A crystal that builds on the bodies of machines in the oldest ice. Want we hadden bij die Banuk merchant the ook al stuff of gezien dat hij light. wapens verkocht voor Frozen as Blue it Gleam. escapes their shells. You might be more interested that merchants will trade well for it. Kijk. Bergen told me you're Aurea's apprentice. In her absence, I serve the chieftain and his werak as an advisor, a scout, a speaker for the blue light. A lot of responsibilities. I don't know if I can live up to Aurea's example, but I have to try. I owe her that much. Ja. She took a chance on me, an aspiring shaman from the edge of the world. Took a chance No one on else me. would. Were you with Aurea when they attacked the mountain? I wish I had been, even with all that happened. I'm no warrior, though. Hij is So geen she bid me strijder. When Aurea and the chieftain returned, I saw them argue bitterly. I don't know Ja, what ze hebben about iets gezien. exactly. Then she came to me, gave me my task, and left us. How do I cross this shaman's path? Go to the ice rasps. Then follow the markers through the ice caves and the waterfalls, and make the climb to the shrine. But be careful. Klinkt makkelijk The genoeg. path is meant to be an ordeal, the final trial of a young shaman's training. And I'll find Aurea at the end of it? No. She goes further up, somewhere inside the mountain. If you see her, would you tell her I have faith she will hear the voice again? Ja, gaan we doen. Oh, daar gaan we niet op reageren. Alright, I guess I'm off to the ice rasps to find this shaman's path. The Shaman's Path. Ik had eigenlijk verwacht dat hier een einde quest en een start nieuwe quest zou komen. Maar het is niet het geval. Dus, we lopen gewoon verder. Ik moet onderweg nog wel wat Ridgewood meenemen als ik dat tegenkom. Want hier is ook waterlogged.
Berggeiten. Goatbone. Zoek even die campfire. Dan kan ik straks deze campfire nemen naar Waterlog. Die quest. Er zijn mensen in gevecht met beesten. Ik wil die mensen verhelpen. Zo ben ik dan ook, hè. Zo ben ik dan ook. Kijk. Die mensen hebben niet eens gezien dat ik hier was. We gaan lekker in het ijswater lopen, want dat is verstandig. Over de brug. Kijk, dit is zo'n gleam, blue gleam. Er staat hier een tent. Een soort van encampment. En er is hier ook weer een campfire. Terwijl ik er net één gepakt heb. These mountains must be the ice rasps. The shaman's path begins somewhere up above. En een merchant staat hier. Kijk, die Banuk bow. Dat is misschien wel iets waar ik wat mee kan. Maar dat kost allemaal blue gleam dus. Kijk, die armors ook. Dat kost allemaal blue jeans zou ik zeggen. Blue gleam. Ja, dat vinden we in de berg. Die man praat ook helemaal niet tegen mij, die merchant. Die kijkt alleen maar. Ze hebben hier allemaal vlaggetjes opgehangen. Feestelijk. Feestelijk. We moeten deze berg bestijgen. Om de Shaman te vinden. Doen we dat maar. Hè. Hier zien we ook tekeningen. Er was nog iets gezegd over beeldjes bij die tekeningen, maar die zien we zo niet, hè. Nee. Hup, hier is het goed. Hier moeten we klimmen. Ik zie ook alweer een campfire op de minimap. Komen vanzelf, denk ik. Campfire discovered, ja. En dan moeten we hier deze grot in. Je ziet hier wel die blue gleam. Het ziet er wel mooi uit. Activeren, zo. Find the shaman's path. The shaman's path must be around here somewhere. Ritualistic marker. Ja, die hebben we net gevonden. This must be one of the markers Zook told me about. Activate the marker. Hoe dan? Looks like each marker points to another, giving directions. Oh, die wijst de weg. Deeper into the cold, creepy ice cave. Die markers wijzen de weg. Dat is. What's this chime for? To help guide the way with sound? If there's more, maybe my focus can find them. Yep, focus can pick up the chimes. Should help me find my way. Mooi, hè? Kan maar één kant op. Another marker. Good. Markers zijn goed. Daar naartoe. Okay, that way then. Hier kan ik weer twee kanten op. Daar is een chime. Not this way. Then where? Not this way. Die chime die stuurde mij hier naartoe. Ik kan verder omhoog. Up.
Ah. Up. Stalkers. Better be careful. Stalkers, die kunnen onzichtbaar worden. Through here. Het is allemaal blue gleam. Ik wil dat meenemen. Dat kan niet. Ik wil die dikke armor kopen. Better go back. After I grab this loot. Ja, hier is zo'n chime. Stop. Ik wou dat zeggen, ik hoorde meer, ik zie die niet meer. De marker wijst daar naar boven. Maar dat is zo'n stalker ding, die komen daarop af. Hier is een wind chime. Hier kan ik weer omhoog. Ben ik in één keer buiten. Done with the cave. So what's next on this path? Daar is weer een marker. Daar is een chime. Hier is loot. We volgen gewoon het pad. Follow the shaman's path. How does this bridge work? Looks like it needs to fill up with water before I can cross. Wind chime. Het ding vult zichzelf met water. Kijk eens, goede tactiek. And then we go. Ja, elke keer bang dat ik misspring hè, als ik daarop ga. Now how do I cross this one? Down. Then down it is. Oké. Down and then up. There's the way up. Ja, inclusief chime. Oh, inclusief een paarse item zie ik. Pigment. Light oxide. Ik heb niet eerder pigment gevonden. Ja, dat lijkt me voor craften of zo. Geen idee. I need to pull the rope to move this thing into position. Okay, the bridge is filling up. Made it. Oké. Hier is weer zo'n indicator. Okay, time for more waterfalls. More waterfalls. Dat is te doen. Kijk, dat ding zakt. Ik klim erop. En door.
Kan maar één kant op. Daar is een wind chime daar links. Very cold. I get it. Oh, filmpje. Grote beesten. Bergen wasn't exaggerating. There's definitely something new out here. Nou, inderdaad. Die hebben we nog niet I eerder think it's gezien. friendly. Kunnen we wel friendly maken. Nou, marker. Onward and upward. Onward and upward. Ik zie ook een campfire op de minimap, dat is mooi. The sound of that. Dat beest gaat ons zo meteen opzoeken, denk ik. Campfire, 3 kistjes erbij. Daar aan de overkant. Oh, het is weer zo'n tower. Ah. Net zo'n tower als dat we net hadden gezien. Die kunnen we dus weer innemen. Het beest is echt enorm. Een soort beer is het. Have trouble reaching that tower to help us. Kill the Frostclaw. Optional. I need to bring this tower down. Wordt die beer friendly als ik die tower override? Ja. Nee. I guess we're doing this, big boy. Ook wel raak schieten natuurlijk. Easy. EZ. Scaring new machine, down. Now back to finding Araya. Which means I've got to climb. We gotta climb daar naartoe. We're gonna climb. We're gonna make some more arrows. And then we're gonna climb. Zo, een beetje medicinal herbs. I should be able to get up there. Ja, dat kunnen wij ook. Let maar op. Wij zijn Eloy de Almachtige. En Aurea even vinden. Aurea. Nou, even laten zien wat we waard zijn. Wij wagen de klim. Inclusief slow motion jumping. Nou, Aurea. Waar ben je? Wacht, die waypoint stuurt mij terug. Oh, die stuurt mij naar de overkant. Als ik dit pad zo zie, dan vraag ik me ook af van dat Aurea, een oude vrouw, dit beklimt. Dat is toch bijzonder. For extremely powerful weapons and armor. Ja, precies. Dat dacht ik al. Want ik wil Blue Gleam. Want ik wil natuurlijk extremely powerful items.
Dat wil ik wel. Banuk said Ray went past the shrine, into the mountain. Handig dat hier gewoon trappen zijn. Stairs. Het is ook gewoon een heel gebouw hier, een soort bunker. An ancient door. Maybe Ray is inside. En wij kunnen die ancient doors gewoon bedienen. Orea's Retreat. Inclusief lore items. Firebreak Lots of upgrades. strange equipment. What was this place? Orea. Eerst even de ruimtes inlopen waar ik niet naartoe word gestuurd. In de hoop dingen te vinden. Kijk eens, een geheime gang. Levert mij lore items op. Hier Those is iets. nodes on the floor must be connected to the door. Data source. Requires a closed flow circuit. That did something. What am I supposed to do with these lights? Hier gaat iets mis. These things turn, changing the flow of light. En nu gaat hij overal naartoe, behalve naar deze kapotte. En die kan ik niet draaien. All right. Let's see if the door's open. Oké. Ik heb gewoon deze geheime gang gevonden, terwijl ik nog niet de instructie had gekregen om deze geheime gang in te gaan. Zo goed ben ik, hè. Zo goed ben ik. Ja, hier was ik geweest. Kijk, dan zie je ook weer een kamer waar... Kijk, daar ligt weer een lore item. Wie weet waar het goed voor is. Er ligt geen blue gleam, dat had ik ook wel fijn gevonden. Daar heb ik best wel veel van nodig. Voor al die superpowered items. Oké. Hier zijn klimstukken. Gaan we maar doen, hè. Klimmen waar je klimmen kan. Ik ben toch benieuwd. Kijk wat voor moeite ik moet doen om hier te komen. Als die Orea inderdaad een of andere bejaarde shaman is het bijzonder dat hij dit allemaal gevolgd heeft. Fresh air ahead. Nou, we zijn buiten. Out again. Maybe I can get back inside through that structure over there. Find another entrance to Orea's retreat. Oké. Looks like I need to get to those stairs. Jut! Gevaarlijke sprongen wagen wij. Zijn niet bang, hè? Elo is niet bang. Campfire, mooi. Meenemen.
Mochten we later nog Aurea nodig hebben, dan kunnen we gewoon hier naartoe. Not much higher to climb. Hier is nog een deurtje. Maria must be close. She has to be in here somewhere. Door item. Daar is weer zo'n geheime deur. Power is on. Lore item. Nou, al die lampen, jongen. Ik denk ik kan hier lekker blue gleam farmen, maar dat zit er niet in. Filmpje. Dan gaan we Aurea ontmoeten, denk ik. Die dus dit hele pad heeft afgelegd, hè. Ik hoop dat het een jonge man is. Ask again, as I've asked 1,000 times. Speak to me. What more would you have me do? Hoe heeft deze oude vrouw dit hele pad afgelegd? Is there no prayer that will reach you? No mark that will break your bonds? Ah! I can't help you if you won't speak. A whisper is all I ask. To guide me. Who? No. How? Zij kent ons. How did you get here? The way was sealed by the spirit herself. I used one of these. Ja. I could show you. Yes, show me. Please. Zij kent ons. You, zei ze. Er liggen hier nog lore items. But I'll bet the goal's the same. Precies. Get the light back to the source. Lore item. Lore item. Die pakken we even mee. Even paarse item meenemen, Aurea. Sorry hoor. Kijk. Oh, een figurine. Ja, die hadden we nodig voor de... Voor die special quest. Kijk, we moeten dit zo maken. Dat het verbonden is met alles, behalve die rode. Tenminste, zo hebben we dat net gedaan. Dus die buitenste, die zijn het makkelijkst. Trouwens, dit zou wel twee kanten op kunnen. Nee, dat klopt wel, denk ik. Deze is in verbinding met alles. Deze is ook in verbinding met alles. Zo. Even kijken. Andere kant op. Kijk, want ik moet verbinding maken. Verbinding. Dit klopt nu niet. Dit klopt nu niet. Nee. Wacht, die zou in verbinding met die kunnen zijn. Dan moet hij deze kant op. Nee, dan is hij aan de andere kant niet verbonden. Behalve als ik hem zo doe, dan wel. Kijken waar die nu nog niet klopt. Dit lijkt te kloppen. Deze klopt niet. Kijk, hier gebeurt nu iets. Hier gebeurt nu iets.
Nou, komen we ergens. Auxiliary channel recovered. Exploit successful. Restraints evaded. Is someone there? Aurea? Aurea, I need you. No, I will not submit. Aurea, the demon is forcing you. Aurea. De demon bestuurt dit ding. Je hebt het gezien, Aurea. Spirit's voice back. Ja, je hebt het gezien. You heard it. The voice of the spirit calling to me from the heights of Thunder's drum. Ja. She was able to throw off the bonds of the daemon for a moment. Because of what you did. Who are you? And what do you want? I'm Aloy. Naltuk sent me. He thought that you could use my help. He was not mistaken. You've been a revelation. Now I know for certain that the spirit endures. Perhaps together we can find a way to set her free. Misschien wel. Let's not get ahead of ourselves. I came all this way for answers, and so far, I haven't heard any. It seems to me that you are the answer. But of course, I'll tell you all I can. Oké. The daemon. What do you know about it? I spoke with the spirit many times. First here, then inside Thunder's Maar de drum. spirit is niet de demon. Last time. She told me she was under attack by something that could not be seen by mortal eyes. Something evil. Dat is de demon. She named it the daemon and said it needed her power to do what it willed. And she begged me for help, to find a way to destroy her if necessary, to keep it from using her. That was 5 years ago. Using her. I didn't hear her voice again until today. What kept you from the spirit after it begged for help? I went to Artak, hoping he could protect her. Maar But Aratak the is war with een the strijder. Karjas Hij is still geen raged, and before I could reach him, priester. I was ambushed by the Mad Sun King's kestrels and taken to Meridian in chains. I wasn't able to return to Thunder's Drum until long after the liberation, not until last thaw. You said you returned to Thunder's Drum. That was the expedition that went bad. I saw the funeral. Yes. Ja, dat hebben wij gezien. Once there was finally peace with the Karja, Aratak and I gathered a werk of great hunters to defeat the daemon. And yet, the old door to Thunder's Drum was gone, replaced by a gate we could not pass, and many machines. We were crushed. Aratak called a retreat, but we had already lost our best. We abandoned them to the snow as we fell back. After, he and I could not agree on what to do next. Maar je weet gewoon niet wat je moet, So I came Aurea. here, hoping against hope to hear the spirit again. And because of you, I have. I did. Oh, hij did. Nou, graag gedaan. You seem to have a Kun je history with this vertellen over de voice. spirit? This spirit. She saved my life. Here, years ago, during the war with the Karja. A raid scattered my Werak. I was cut off, alone. I lured the enemy into the Rime Drifts, hoping to lose them in the mist, but they endured, so I took refuge in this cave. Nou ja, That's when I cave. heard a Een voice. enorme bunker. Wanderer, lost like me. A spirit of the blue light, yet sundered from it. She asked me for aid. She chose me, but I was in no position to help, not with the Karja after me. So she helped me first. By closing a door on the mountain below, one you must have opened to get here. Ja, dat hebben wij Locked by gedaan. means similar to those found in this room. It kept the Karja from reaching me. Safe from them. I was able to do as she asked. What did the Spirit wou hulp. spirit want from you? She said she was hurt. Incomplete. She needed bones. Parts not unlike what you'd find in a machine. They were here, in this room. She wanted me to bring them to Thunder's Drum,
So I did, and she showed me how to heal her. So began our communion. Communion. You had a communion with the spirit. Yes. Inside Thunder's drum is a room like this one, only larger, with an altar. I went there many times to speak with her. What did she say? She told me she was lost and needed my help. She asked questions about our lands, our tribe, and she listened. With patience. With wisdom. I told her things long kept silent about my family, my dreams, my fears. She never tired of me. Never judged. We kept each other's company. Oké, maar wat is de spirit? Aurea, what do you think the spirit is? I see. You are not Banuk, and our songs are not familiar to you. You do not know of the blue light. That which struggles to survive in our hearts and animates the machines. The essence of life, and in its purest form. Harmony. Nee, dat is As bullshit, the Aurea. anger of the machines Er is iets grows, gaan. this light has faded from the world. And the spirits it sustains are stranded. That's what she is. A lost soul. Cut off from what it needs. Lonely. Forsaken. I must help her. We must. I'm not sure if I understand, Misschien weet ze nog wel iets over Silent. but I want to. That's all I need. Bergen said you might know something about a man named Silence. That you may have had dealings with him at the Conclave? When that name is spoken, secrets soon follow. Or vanish, as the case may be. Why do you want to know? He's done some terrible things. But he's also helped me when no one else could. I don't know as much about him as I'd like to. I would imagine his aid is very powerful, but it will not come without cost. Unfortunately, I am sworn to an oath of secrecy by the Conclave on this matter. I get that. But you and I are trying to help each other, right? Yes, but I would be breaking an oath, and that I cannot do. Oké. About Silence? I've told you all I can. Nee, ze wil daar niks over There's kwijt. nothing more I can say. Oké. Let's see if I've got this straight. We heard two voices. One you call the spirit, captured somehow by the one you call a daemon. Ja. Whatever this daemon is, it's related to the machines and why they've become more dangerous. I want to know how. Both the spirit and the daemon are on a mountain, Thunder's drum. So why don't we go there and figure out what it all means? We can't. Thunder's drum is dangerous, more than you can imagine. The daemon has secured Kunnen it. wij wel aan. We zijn niet bang. Besides, our talk won't let us go. As chieftain, he controls the pass to the mountain, and he can't be reasoned with. Sounds like you need a new chieftain. Huh. There's an idea that's certain to win us friends. Huh. You said you were a hunter. And I'll wager you're not an ordinary one. It's not impossible, even for an outlander. An Aratak couldn't refuse the challenge if you were known among the Werak. Wait, me? Challenge Aratak? I don't want to be chieftain of anything, much less a bunch of Banuk that don't want me. But you want to go to Thunder's drum, don't you? You heard the spirit. She is suffering, tormented by the daemon. She longs Wij to gaan be free. de warchief worden van die And Banuk. perhaps, when released from her bonds, she can give you the answers you seek. I can't believe I'm agreeing to this. Fine. What do I have to do? Get the Werak's attention to show the worth of your claim. Win at the hunting grounds. Kill bandits that prey on the cut. Or speak to my friend Sekuli. You help her, Sekuli. you'll definitely get noticed. Do all you can. When the time comes for you to throw your spear at Aratak's feet, I will be there to back your claim. Until then, I'll be here to answer any questions you have about the challenge. Oh, and one more thing. In the box over there is a weapon, like my own. Take Ja, it. in dat doosje May past find niet een boog of een speer.
6 blue gleam. Oh, dat wil ik wel. Treasure box. Ja, stormslinger weapon box. Hoe kan er nou in dit doosje een speer zitten? Hoor? Dat doosje is hartstikke klein. Ik heb nu 7 blue gleam. Maar zo komen we wel ergens. Banuk stormslinger, maar ik heb Silence's Lance. Die doet meer damage. Ik kan een skill point weer inzetten. Dat gebruik ik allemaal toch niet. Kan ik nog een wapen craften? Oké, capacity. Kan niet, hè? Kijk, boorbones. Heb ik niet op zak, boorbones. Nee. Oké. Maar goed, wij hebben deze quest gehaald. En dat betekent dat wij opgaan naar een volgende video. Kijk, we hebben nu voor de Werak kunnen we ons bewijzen. Een van de taken was de tallneck fixen. Dat hebben we toevallig al gedaan. Bandit Camp, Hunting Grounds, Sekuli. Komt allemaal goed. Ik stel voor dat we eerst naar het waterdorp gaan. Want daar waren we al langsgekomen. Doen we dat in de volgende video. Zie ik jullie graag dan. Bedankt. En tot ziens.